Noorderwind live. Met Willem de Vries. Alle dagen na Omroep Friesland. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Want 4 uur ben we er met 2 uur lang live muziek vanuit de grote studio hier. Leuk erbij, dat is erbij best ik vanwege de laatste uitsturing van het laatste hier. Dus leven er vooral een muzikaal feestje van meidje. Je hoort een heel soort acts in de studio, dus daar komen we straks nog wel even over te spreken. Ben jij dan een productmuzikant in de studio had, dan begin er graag mee. En ik mij een bijzondere band, Leap Days, meidje progressieve rockmuziek. Ik neem het altijd een beetje symfonische muziek, maar dekt dat de lading of net? Ja, zeker. Ja, zeker. Stel even de band voor als het worst. Eddie Mulder op gitaar. En Gert van Engelburg op toetsen. David Walkens op toetsen. Drums, Koen Rozen en Peter Stijl op bas. En ikzelf op zang. Welkom. Wat is de eerste nummer wat je in speling hebt? Amatia. Kijk, ik net te horen. Ik weet het ook allemaal niet. Ik laat het over me heen komen. Weet je? Ja, heerlijk. Nou, zie jij er direct bij. Dit is Noorderwind live. En gewoon lekker spelen. En een hak vol muzikant. Wat wil je nou nog meer? Graag iemand denken voor Leap Day. All we ever known, all we ever understood is nothing but a fart in a windstorm, really. All we ever found and all we ever did invent is dust, dust in the wind. An ignorant drop in an ocean full of knowledge out of reach. Amatia. Ever taught and all we ever written down is nothing but a fart in a windstorm, really. All we ever taught and all we ever did invent is dust, dust in the wind, an ignorant drop in an ocean full of knowledge out of reach.
God, we just know it all. Look what we've accomplished. Amatia. Ja, geweldig. Leap Day, live hier in de studio. Ze gaan een prachtige album uit. Liggen aan de vakantoverlevers van Sjen. En natuurlijk weer Jos de Sjonger, die is meenam in een heerlijke sfeer. Straks nog meer trouwens, jongens. Blijf lekker staan. Leuk dat je erbij bent en tevreden mee. Ja, dank u wel. Superleuk, man. Hartstikke mooi, man. Goed. Want ik ga even naar de Gouden Bank daar. Daar zit wel eens vaker in op. Maar je hoort toch wel een speciale gast. Harry de Jong. We hebben elke man je mee aan de telefoon. Mij zien Moerting en mij toch wel hele bekende sterren. Totdat we erachter kwamen, Harry. Leuk dat je erbij bent trouwens, van een beetje. Dat is toen een poëtische achtergrond, ik haast, hè? Ja, het is wat. Dat is ik al werkelijk eens negen hoor ik al aan het worden ben. Ik wie aan het dichten in de jaren 70. En toen wie ik, hartstikke jong natuurlijk. Maar goed, ik hier een stormachtige carrière. Ik schreef gedichten die vervolgens ontdekt werden door Simon Kermegelt. Destijds nog heel bekend met zijn twijfelcolumn. En we maken ik dacht een LP, die werden bij hem thuis opgenomen. Mijn opname bij hem thuis en dat ontdekte hij mij. De volgende dag stond er dus een column in het Parool om mij. Maar als gevolg dat er een enorme vraag kwam naar die gedichten. Ja. En die boekjes, er kwamen 3 boekjes uit en daar wien in een record die het 30.000 exemplaren van verkocht. Nou, dat is nou in deze tijd nog altijd wel een beetje een record. Ja, want dat hel je zelfs de grootste dichters haast net, hè? Nee. Maar ja, goed, dit zijn hele kwarte puntige gedichtjes. Ik ben uit voor als er erg in heeft. Dan denk je, nou, begint die man nou een keer en is je weer ouder aan. Maar hoe heet het, Fons Jansen, die wie destijds ik nog ik steeds praten over vroeger, hè? Maar goed, ik nog wat dingen door. Ze zoeken de hele tijd. Dat is wel van de tijd, van deze tijd, Harry, hè? Maar... Dan zoeken ze voortdurend steeds, ja, vroeger weer alles wel beter. Ja, maar het verleden maar we net viert hebben, zo? Nee, want we nou constateren, in het verleden nog bekende dingen, grote dingen gebeurd met mij. Fons Jansen, die kocht ik teksten voor mij voor zijn programma's. En mij als gevolg dat hij op het podium stond voor uitverkochte zalen. En ik steeds meer gedichtjes voorbij kwam jaren. En dat vond ik hartstikke leuk. Ja, dat wie wel even kijken. Maar ja, wat gebeurde er op een gegeven ogenblik? Ik wil er een keer bij vertellen. Ik schreef die dingen toen ik op het gemeentehuis van Wolverje werkte als ambtenaar. En de wist een ambtenaar, gemeenteambtenaar, daar hoeft nooit wat aan. Op het dag, dan hoeft dat werk net klaar. Dus, en ik dacht iets bij mezelf, ja, dit valt toch ik net. En ik wil toch eigenlijk wel iets doen waar ik wat eer van heb. Dus ik in een gedicht schreeuwen, zodat ik als ambtenaar dan toch in ieder geval elke dag een gedicht heb. En zij is het eigenlijk een beetje kwam. En toen ben ik in de journalistiek terugkwam en vervolgens in de popjournalistiek. En toen kwam ik meestal als Mick Jagger tegen en Neil Young en Johnny Cash. En dan verheerst gewoon helemaal dat ik nog eens een gedichtje schreeuwen moest. Dus dat kwam er gewoon net meer van. En nou werd ik, tot mijn stomme verbazing en mijn niet geringe vreugde, werd ik het oude maand kozen, of tenminste uitroepen tot dorpsdichter van Heerenveen. Ja. Want Heerenveen hier nooit is net een ster, dus ik heb een stersdichter worden van Heerenveen. Maar dat was natuurlijk een enorme eer. En toen kwam alles weer boven. En nu is het dus zo dat Afoek, die brengt dan volgend hier die oude gedichtjes van mij op nij uit. Maar dan met een Frieske vertaling ernaast. Dus één pagina Nederlands, andere pagina Fries. Peter Verstraeten, die heeft een protto van die dingen geïllustreerd. En die proberen we dan zo gek te krijgen dat we de ruchten weer krijgen. Om in dat boekje de illustraties van Peter Verstraeten weer te brengen. Ja. Wat een verhaal, Harry! Ja, het is wat. Ongelooflijk! Ja, ik ben soms wel. Ik denk, heb ik dat nou al een keer meegemaakt? Maar ik weet eerlijk gezegd dat wij een beetje vergeten. En dan komt het weer boven. En dan best wij dwarfdichter van Heerenveen. En dan komt het alweer weer terug. Ja. Hoe kan de gemeente Heerenveen erbij dan? Want die moesten dit uit de archieven halen? Of? Die moesten natuurlijk archieven halen. Want er zijn volle dichters weinig net in Heerenveen. Ja. En als dan alles nog eens uitzieking is van wie wien de dichters in Heerenveen die een beetje namen maken hebben. Wie wien de dichters in Heerenveen die een beetje verkocht hebben. Nou ja, dat weet ik alleen nog maar. Dat is makkelijk, dat weet ik geen concurrentie. En de rest wie al verhuizen van volgens mij, ja, weet ik het, dat we overleden. Want ja, dat gebeurt ik met dichters. Die gaan op een dag. Dus ik weet, van mij F-dement ken ik nog, dus daar kan je ze maar mee voorlezen. Ja. Dus ik hier alles voor, ik wie net dement, ik hier in Alzheimer, ik wie net ziek en ik wie mijn gedichten net vergeten en ik hoe alles nog. En vandaar dat ik dus dorpsdichter van Heerenveen voor het komende jaar ben. En dat verplicht mij om 4 of 5 gedichten in ieder geval over Heerenveen te schreeuwen. Maar ja, het is wel leuker om die hele oude ruiten met uit weer op te halen. En die oude boekjes en hoe wij voor te lezen.
En er werd goede sier met de meidje. Ja. Te beginnen, Jere, correct voor die dichters hier, om het zo maar eens uit te drukken. Straks praten we nog even verder, Harry, over dit hele verhaal, bijzonder verhaal. We worden ook nog even kwart met daar natuurlijk over de muzikale hichten en misschien zelfs wat dieptepunten. Maar was toen 1 of 2 gedichten voor die verhaal, hè? Ja hoor, ik ben er even bij vertellen. Het zijn kwarte puntige gedichtjes. Zijn er soms, ik kan bijna zeggen van, het zijn aforismen. Hè. Alles hebben al een dubbele bodem. Dus dit is ook een zaak om even heel goed op te letten. En vooral in de rest, Riegel probeer ik dan alles weer een beetje op kop te zetten. Dit was een van de eerste en die gewoon als volgt. De overburen staan weer tussen de gordijnen door naar ons te loeren, constateerde mijn vrouw tussen de gordijnen door loerend. Ja, die is duidelijk. Die is mooi. Had je nog hier? Ja. Pas op voor de hond, las ik. Maar het dier liet zich gewoon door mij aaien. Kun je niet lezen? Blafte plotseling iemand achter mij. En ik heb altijd wat een appel zitten schielen in mijn geloof. Want net dat ik dat nou ook kraken wil, maar ik heb wel een gereformeerde achtergrond. Is voor mij altijd heel inspirerend geweest. En dit was een van mijn eerste gedichtjes daarover. Toen ik voor het vaderland vocht, vertelden ze dat God aan onze kant stond. Toen ik naar de vijand overliep, vertelden ze me dat God aan hun kant streed. Hé, dacht ik, daar ben ik toch niet de enige. God is zeker ook overgelopen. Dankjewel, Harry. Duidelijke taal. Straks, best een beetje de reden trio, nog meer gedichten en houden we het ook nog even over. Ja, 3 bundels, hè. En, dus ik kan maar raak lezen. Komt heel goed. Leuk dat de beste, Harry. Okay. Speciale gast is van de Mickey Jere op de Gouden Bank met zijn gedichten. Ik pak even de cd erbij, want we beginnen weer om naar de band Leap Day. Ik let me even shit voor de mensen die op dit tijd de televisie of internet doen haar. From the Days of Duchalons, jongens, spreek ik erover. Chapter 1. Ik ging gewoon even naar Jos. Of Eddie Mulder. Moest u het even uitspreken? Ja, From the Days of Deucalion. Deucalion, ja. Klemtoon, hè? Ja, man. Ja. Leuk om te binnen, joh. Hoe vast is deze? Heel vast. We hebben hem nog een paar maanden uit nou. Hij werd in de kritieken goed ontvangen. En ja, dat is dan vooral internationaal. Want ja, hier ben we net vreselijk bekend of zo. Maar we themeren die natuurlijk wel aan de wij. Ja, maar het is toch een relatief liedgroepje wat deze muziek in ieder geval mooi vindt en ook op de concerten aankomt. Ja. Maar internationaal wel een hechte groep, had ik het idee. Want je hebt wel inderdaad een productcontact in het buitenland. Ja, klopt, ja. Ja, wat was er vrij volle belangstelling uit Canada, Japan toch ik wel en Zuid-Amerika. Dus ja. En terecht, het is mooie muziek. Vandaar hebben we je vregen om je te spelen. Wat wil je hem twaalf doen? Ambrosia. Okay, hartstikke mooi. Altijd goed had. Dat jij even nou. Ze gaat nou spelen. Leap Day. Came upon the winds, fell upon the face of the earth, fell down from the clouds, looked like morning dew, heavenly bread, so eat. So drink. Let it rain now, let it fall down, pour it out over me. Let it rain now, let it fall down, this ambrosia. Drink with me, let's party. With me, let's celebrate life now. Drink with me, let's be immortal. Eat with me, divine and
Let it rain now, let it pour down, pour it out over me. Let it rain now, let it fall down, this ambrosia. Drink with me, let's party all night. Eat with me, let's celebrate life now. Drink with me, let's be immortal. Eat with me, divine ambrosia. It came with the fire, came upon the winds, fell upon the face of the earth, fell down from the clouds, looked like morning dew, heavenly bread, heavenly bread. Leap Day. En de nieuwe cd's per maand uit. Straks praten we er nog wijdwijdig over. En zie je nog meer live nummers hier en daar. We gaan nog naar iets bijzonders. Er mag nog even een beetje voor ombouwen. Want we hebben namelijk een Oekraïns koor in de hoes. De begeleiding daarvan is in handen van Sietse. You can go to that point, please. Ja, dus ik kan alvast klaarstaan. Sietse, dan maar wij even praten. Want treien Oekraïners in de hoes. Wat voor koor is het precies? Het is een harmonieus koor. En dat zongt versjes over Oekraïne, oude volksversjes. Ja. Maar ik opera en ik stikken uit musicals. Ja. En nou ja, om dit iets zongen ik wel Christversjes, maar ze zongen eigenlijk alles. Ja. Voor hoeveelste keer ben jij in Nederland of in Friesland? Nou, ik denk nou eigenlijk wel voor de zesde keer. Okay. Want ze zijn al vertreden hier in Nederland. Ja. En ze komen in de regel 2 keer per jaar. Okay. 2 keer per jaar zelfs? Ja, in juni en in december dus. En wat binnen plakken werd ze optreden? Ben dat het kerken of juist wel dit soort studio's? Wat doen ze meestal? Meestal ben het verzorgingscentra en ik was serviceflats, maar ik kerken. En soms dwarpshuizen, theaters, soms bij families thuis. Dus het is wel heel divers. En ze hebben nou nee, dat is al even langer geleden. Dus ik maar een korps bij ze optreden. Dus dat is weer een naontwikkeling en dat vinden zij heel leuk. Want meestal is het bij hun muziek is een soort viool en contrabas, piano, dat soort dingen. Ja. Hoe heet het eigenlijk als ik hoor? Want ik had een naam mee kregen, maar waar die uit te spreken? Harmonia. Oh, dat valt daar. Ja, dat is iets jongen. Ik denk dat is heel vast weer ergens een klemtoon verkeerd zitten bij mij. Maar dat is heel simpel. Ja, oké. En ben je altijd met hun treien of is bezig in Oekraïne grutter? De groep had vrij grut wist. De eerste keer kwamen ze met 12 man. En toen zie je er ook viool bij. En cello's en accordeons. En dat weer echt volksmuziek. Dat weer schitterend. En dan in de sneeuw dan vertrokken ze weer met hun busken richting Oekraïne. Dat wie echt prachtig. Maar ja, daar houden ze net een cent van oer. Nee. Dus dat kon niet uit. Dus ze de groep een beetje intinnen. Okay. En ze zijn meer naar de opera kant uitgegaan. Ja.
Nou, we zijn heel benieuwd. Ze gaan voor u optreden. Ze zullen trainen om eens live te doen. Straks over de Oekraïne zelf praten we alleen, want het is een hele gespannen toestand. Hè. Dus ze komen uit een land waar het heel onrustig is. Ziet ze leuk, dus best. We praten straks nog even verder, want elk nummer had ik een bepaalde inhoud en betjutting. Maar ik was het toch vooral wel live jaren. En ik kon ze gewoon nu live in Noorderwien, live vanuit de Oekraïne. Червоне мене закликти до соляду. Sta corregata c'è di sprette, formeno po. Adullo poco cuce tassi fulla, taglia se sta. E non di gore preso nento struje, solo quada. Funicula. Yamma, funicula. Yammo, funicula. Yammo, funicula. Сині сунно, сині саглютно, ляка поча. І пата поторната повенютно, стасем поча. Ляка повода, творда, а творно пей. Стакори, канто сем панюта ляране, сосай мене. Funicula. Yamma, funicula. Ja, uit de Oekraïne. Helemaal live hier in Noorderwien. Straks doen ze nog 2 nummers hier. Dus wat dat ook belangrijk. Hebben we Joert van alles in de hoes. En er komt straks nog volle meer bij, maar dat verklap ik lekker niks hoor. Het is toch een eindejaarsfeestje nog, een beetje bij Noorderwien live. Want, nou een tijdje verliezen alweer. Hier heb ik contact met Ebele. Ebele is ik bij in de studio West. In verband met, volgens mij een hele voorstelling rondom Stef Bos. Hè? Jazeker, de Friese oorzettings van liedjes van Stef Bos. Altijd onderwijs. Ja, wie prachtig trouwens. De mensen die denken, die is bij in de studio. Die is. Rint dat nog, die voorstelling? Of had dat intussen nog afsluiten? Nee, we hadden het zeker net afsluiten. Wie toch in februari, maart, dat we in ieder geval nog, ik denk 4 voorstellings. Het meeste in Tjerken van Stichting Oude Friese Tjerken. Okay. En dan hebben we in december nog een keer weer vrolijk verder. Ja. Ik zeg op die Facebookpagina, wie is maar druk met de Christ, hè? We hadden aardig druk van met de Christ. Ja, treien van u toch zo'n 4 Christnachtjessen en nog wat dingen eromheen. Ja. Aan de bak dus? Ja, zeker weten. Ja, steeds een verschillend repertoire of mocht je hem steeds hetzelfde doen? 5 keer hetzelfde en dan nog 1 keer 2 keer hetzelfde. Ja, maar je zo'n koppige band ook, hè? Ja, klopt. Ja. Mooie Christdagen hoor, ja, druk dus. Ja, lekker druk, maar geweldig. Ja, leuk juist. Ja, volle speelje. Nou, we hebben wat contact, naar aanleiding van het Stef Bos verhaal tussen Ebele. Ik vind het wel eigenlijk wel leuk om in 2 nummers een beetje uit de hier op een richtje te zetten. Hè? Ja, klopt. Ja. Ik ben heel benieuwd. Ja, dit soort dingen maar je eigenlijk dan net maar uitlezing in, maar gewoon naar luisteren. Was het eerst even de heren vaststellen die mijn naam heeft? De heren, Heine Bosma is er altijd bij. Andrees van Neerbos is er altijd bij. En een frisse vrijgezel. Henk Rozema. Ja, ik moest het even zeggen. En een close-up van de man. Zo, het correct zeggen. Even niet zomaar de ridder. Dames, dit is hem. De one and only. Maar wat ik nou hoe het hier houden? Nou, laat het samen even, ja. Als ze Henk maar onthoren. Ja. Het hier, bezong in 2 nummers straks. Net trein krijgen we 2, maar nou de eerste. Dus maak ik er gewoon deel in hier van weet je dan maar? Ja, doe maar. Ebele en het hier 2003. En toen weer stil.
Is het net mooi, een hier weer voorbij? Wat wie het ellendig, de meesten voor die. Ja, kon alles jaren, de NSA. Ja, kind in hele leven die geheim. En ja, no scam is die sa. No scam is die sa. Is het net wat, het liedmenselijke leed? De boervrouw in de karre, de kwartvoeten onder het kleed. Het wiefjes te kort, verkrampte klauwen onder het gas. Met haar hassen de rutten, maar de kraag die vertuten. Haar moelen wie uitskwart, maar die hier ja toch neersluiten. Wat is het net wat zou het worden? Waar zal het zitten? Wie het maar wat? Zou het nog komen? Waarom ik maar weer? Eén ding is zeker, als het nog mis is, het wordt beter. Is het net mooi, een hier weer voorbij, een hier weer oneen, een hier weer versmieten. Wie ben onderwijs, maar werk je het op aan? Geven naar de hemel, naar 22 maagden. Als hebben we geen vragen, dan kunnen we gewoon waar de wien u brengt. Waar de wien u brengt. Wat is het wat net? Wat zou het worden? Wat zal het zitten? Wie het maar wat? Zou het nog komen? Waarom ik maar weer? Eén ding is zeker, als het nog mis is, het wordt beter. Ik heb alleen een serious request. Geef al een keer wat dwaan voor een oor. Om een oor, mij een oor. Als mieschip, Jacco de Boer had het zelf zijn. Die zei, als mieschip, als mieschip, als mieschip. Ik heb wel zin. En do. Wat is het, wat net? Wat zou het worden? Waar zal het zitten? Wie het maar wat? Zou het nog komen? Waarom ik maar weg? Eén ding is zeker, als het nou min is, het wordt beter. Het wordt beter. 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 En op een valreep. Waar oren weken Jezus echt nog geboren. Het wie een goed hier. 2013 de mazzel. Ebelen en zijn muzikanten oer het hier. Prachtig. Straks na het trein krijgen we nog zo'n versje en dan wordt het hier nog een keer even alles op een rijtje zetten. Misschien inderdaad de voorspelling. Azes toch mij Liep Day hier in de studio. Maar eerst weer even naar Harry de Jong. Die we dus als dichter op de bank had. Dat vind ik hartstikke leuk, Harry. Het is nog even wen voor mij. Maar het gaat snel. Maar ik zeg, hast toch een mooi gedicht voor u? Ja, zeker, want ik kan maar kiezen. Ik bedoel, ik heb er vroeger afvallers gedaan, dus ik hoef de rest van mijn leven eigenlijk niks meer erbij te doen. Ik ken teren op oude roem, maar deze vind ik altijd nog wel leuk zelf. Die gaat als volgt. Ik heb je nog zo gewaarschuwd, huilde de moeder tegen haar dochter die zwanger was. En een gewaarschuwd mens stelt voor twee, bromde de vader, die altijd de juiste dingen op de verkeerde ogenblikken zei. Deze is, dat is wel aardig om even bij te vermelden. Dit is een van de gedichtjes die aankocht is destijds door Fons Jansen. En dat wie dan in zijn serie grafschriften. En daar hier ik dan deze volgende van maken. Ten slotte hield zijn hart op met kloppen. Er werd toch niet open gedaan. Die is heel mooi. Harry, ik kom straks weer bij die. Dankjewel. 2 gedichten dus van Harry de Jong. En hij is dus de dorpsdichter van het JRVM. Ga ik weer terug naar Leap Day. Ze staan er alweer klaar voor. Drokt het dus met het album. Geef ik nog naar het Boeteland thuis. Kijk maar Eddie nog even om. Maar geef Eddie nog op tournee of zou het hinnen? Tournee zou wel heel erg leuk wezen, maar dat is haast net haalbaar, wist je? We proberen in Polen te komen, maar ook daar moeten natuurlijk de bezoekers ook komen. Dus we willen wel graag en hoe beter het album aan gaat slaan, hoe meer wat er kans op is waarschijnlijk. Ja, dat zou wel fantastisch wezen. Je hebt Leslie in ieder geval een hartstikke mooi festival gewoon voor het eerst met al je dit soort bands. Maar dat is mij weer wel een groot succes, hè? Het is zeker een groot succes. Er zijn sowieso een paar 100 mensen als bezoekers en dat jouwt ik rond voor een volgende editie. Die volgende editie is dit zelfs al vers. Dat is 1 november van 2014. Weer in Ziegerswoord. Nou, wat wil je nou nog mee? Jawel, ja. Het gaat wel heel leuk worden. Perfect, man. Goed, hoe heet het nummer wat je hem nodig aan gaan? Hemers. Leap Day, live in Noorderwien.
red plague came closer to scatter its rusty dust, painting Earth's surface in countless red layers. Death is everywhere, death reaches all around, poisoned by water and poisoned by air. No liquid for the thirsty, no food for the hungry. When Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around. Then a storm of hailstones came down to devastate, scaring all who saw this bombardment coming. Mayhem and destruction, thunder, clouds and stones. From the swishing tail, no one stays untouched. No hideout for the anxious, no shelter for the victims. When Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around. Go! He stands like a mountain, he reigns like a mountain, impresses like a mountain, intimidates like a mountain, mayhem and destruction, thunder, clouds and stones. He stands like a mountain, he reigns like a mountain, impresses like a mountain, intimidates like a mountain. Applaus voor Leap Day. Als ik je nog een noemen waan trouwens, dus wat dat onbelangrijk, het blijft lekker hingen. Wat man, nou ja, nice CD uit. Hoe gaat dat bij hem, Eddie? Zit je hem heel lang in het oefenhokken of zit je hem toch vooral thuis eerst wat ideeën nu te werken? Beide. Eerst ideeën uitwerken, dan nemen ze mij naar het oefenhok en dan wordt er gewoon ellenlang op oefenen om het zo scherp mogelijk te krijgen. Ja. Meer kunnen we er net voor zitten. En komt er dan ook nog een specifiek Leap Day sauskoe heen? Of? Nou, ik denk dat we die saus gewoon natuurlijkerwijs hebben. Gewoon door de 6 personen die we machinaal binnen en de inbreng die erin heeft. Ja. Dus dat, ja. Klinkt lekker, man. Mooi, dank je. Ja, lekker, echt wel. Goed, jongen. Nou, het album is uit in ieder geval. Via je site wordt te bestellen, eventueel. Mensen denken, dit is leuke muziek, dat wil ik gaan. Ja, het is eigenlijk overal wat te bestellen, maar ik zeker wel via onze site. Hè. Via het label in Polen is het wat te bestellen. Dus wereldwijd wordt het gedistribueerd. Dus, grappig, man. Gek idee, hè? Canada, Polen, hoe die plaat uitkomt. Nou ja, dat wel. Dat is een gek idee. Het is een geweldig idee dat mensen in ieder geval wereldwijd ervan genieten kennen als ze dat willen. Krijg je reacties in dat soort landen, met mail en dat soort dingen? Jawel, ja. Ja, leuke reacties gewoon. Mensen die het leuk vinden, enthousiast binnen. Die dus bijvoorbeeld no-pas ontdekken. En dan graag ik die eerste 12 cd's graag geven willen. Nou ja, dat ben ik gewoon leuke dingen. Ja, ik heb me voorstellen, doe je het een beetje voor van jezelf, om muziek te maken. Maar uiteindelijk mij de wereld terug. Gillen we rap, wat wordt het laatste nummer? Wat is het laatste nummer?
Hou wat met die titels, joh, hè? Ja. Ik weet het ook gewoon niet. Inderdaad, ja. We gaan zo'n bergmuziek. Ja, daarom. Nou, dan is ik gewoon Leap Day. What would you do if there would be a possibility, a matter of chance to release the old? What would you do if you be caught in a fire, in flames of passion, unexpectedly? Would you stop and turn around? Would you stop and turn around? Afraid to burn your hands, afraid to burn your hands. Or grab this opportunity and jump into the unknown. What would you do if you would hear the calling? Would you listen to the voice within? What would you do at a dead-end road? Would you make a turn and tear all things apart? Once there was a time when I was moving in
small circles. I didn't even know the cave that I was in. But when the walls came down, fresh winds blew away the clouds, fresh winds blew away the clouds. And as I realized the difference, yeah, and I'd like to question you. What would you do? What would you do? What would you do? What would you do? Ja, fantastisch. Leap Day. Gert van Engelburg, Jos Hartenveld, Eddie Mulder, Koen Rozen, Peter Stel en Dirk Evert Walkens. Jongens, fantastisch duim de wieren. Dankjewel. Dankjewel dat wij hier mochten wezen. De hele band helemaal uitpakt trouwens. Het zit er geweldig uit met al die mooie versterkers zou het hinnen. Album er wordt te verkrijgen via de site onderhand. Facebook, bij hem Steen Mek op, weet ik. In kwart nog ergens live of... Op dit start net, nee. Het eerste is dus festival volgend jaar. En nou, je komt met allemaal kansen, dat weet ik zeker. Want dit klinkt fantastisch, jongens. Het is echt geweldig. Dankjewel. Dankjewel. Pak een bak koffie, ga lekker zitten, succes. En dan gaan we nog eenmaal hoe ik het hier. Mooi, dank je. Super. Dat weer Leap Day dus. Brengt u weer bij uw Oekraïense gasten. Ik ga even naar Sietze. Die begeleidt ze wat. Ja, ben je nou bij de hele tour aanwezig of net? Nee, alleen in Friesland ging ik vaak wel mooi, maar ze kunnen zelf ook wel redden. Dan bel ik even op en dan is er wel iemand die dat hun vestjes wat uitlezen wil. Ja, hoe gespannen ben je? Want het thuisfront is bepaald net het toonbeeld van rust hè, in de Oekraïne op dit stuit. Nee, eigenlijk is het al jaren zo dat het onrustig is. En eigenlijk, ik wil zo gauw mogelijk van het regime af. Maar ja, Oekraïne is heel groot. Ja. En zij werden in het westen van de Oekraïne. En zij dus een soort connecties met Europa. Of connecties, maar in elk geval daar vielen ze volle meer bij betrokken dan Rusland. Ja. En het oosten, dat denkt er ietsje oorzoer. Ja. Dus dat is wel een dilemma. Maar zij willen echt wel verhoring, want de bureaucratie is verschrikkelijk groot. Ja. Bijvoorbeeld, zij hebben tollenwoerd naar een grens stond om doorheen te komen. Er stonden 50 of 100 auto's varen. Maar er rieden al die auto's om hen heen. En die betalen de douane, betalen even wat en die konden dan terugrijden. Ja. En er zijn heel veel Oekraïners die gaan naar Polen om boodschappen te doen. Okay. Want het is daar volle goedkoper. Ja, ja. En zij verdienen de helft minder dan in Polen. Ja. Dus je kan wel begrijpen. Maar ja, ik ben er nog een paar keer geweest. En ik raad je altijd onder de indruk van de gastvrijheid, de vriendelijkheid van die mensen daar. Ja. En dat ze dan niet naar prachtig jongens helemaal mooi noemen. Nou, dat jaren we nou weer live. Want ik ga weer naar ze ta. En dan kon je maar bij gewoon uit, speciaal uit de Oekraïne, waar je op dit tijd op tournee. En dus nou live in Noorwegen. Нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо
тихо спершись на соснині, і слова палки любові, він до неї промовляв у цю Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцулиншу любить скрито, а гуцулко чорнобриву він останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумно пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.